Het Jeugdjournaal zometeen ziet er heel anders uit dan je gewend bent. De studio is bijvoorbeeld compleet verbouwd. We hebben wel, net als altijd, nieuws voor je. Vandaag onder andere over het warme weer, een Lady Gaga-concert en fans van De Grijze Jager boeken. Dus blijf kijken. Hallo allemaal. Drukte op de stranden, dus veel werk voor de reddingsbrigade. Strand! Zee! Strand! Strand! Kinderen in Rotterdam trekken zich niks aan van de hekken die om hun favoriete skatepark staan. Ze negeren ook de waarschuwingsborden. En mysterieuze gast op fanclubdag van De Grijze Jager boeken. Dit is het Jeugdjournaal van zondag 27 mei vanuit een splinternieuw decor. Wat een heerlijk weer was het vandaag, hè? Heel veel mensen gingen erop uit, vooral naar het strand. Super druk was het aan de kust. Er was bijna geen parkeerplaats meer te vinden. De politie vroeg iedereen daarom om met het openbaar vervoer naar het strand te gaan. Of op de fiets. Met dit weer is het natuurlijk heel fijn om even in zee te duiken en af te koelen. Maar de reddingsbrigade van Zandvoort waarschuwt voor het koude water. Op het strand hangt de gele vlag. Die geeft aan dat het gevaarlijk is om te zwemmen. De temperatuur van het zeewater is namelijk nog maar zo'n 12 graden. Als je te lang in het water blijft, kan je onderkoeld raken of kramp krijgen in zee. En daardoor kan je in de problemen komen. De reddingsbrigade let op dagen als deze extra goed op. Kinderen kunnen helpen, maar dan moeten ze eerst flink trainen. En dat deden ze vandaag in Zandvoort.